Sinds vorige week woensdag is het ons bekend geworden dat op de bijeenkomst van de Antillengemeentes, dat zijn dus de G21 in eerste instantie, later zijn het er 26 geworden en er is er eentje afgevallen, het zijn er 25 geworden. Er was er een bijeenkomst vorige week in Rotterdam en daar heeft dus minister Van der Laan, minister van WWI, bekendgemaakt dat er behoorlijk afgeslankt zou moeten gaan worden in de plannen voor wat betreft de hulp naar de Antilliaanse gemeenschap toe. Wij waren heel verbaasd. Wij hebben het gehoord via onze beraden. De beraden, dat zijn dus de overkoepelende organen in de verschillende gemeentes, die dan regelmatig contact hebben met hun beleidsmedewerkers en met hun wethouders, in sommige gevallen zelf ook met de burgemeester, dat zij hebben vernomen van de beraden dat minister Van der Laan wil gaan bezuinigen. Nou, waar wil hij op gaan bezuinigen? In de tijd van minister Verdonk is er opdracht gegeven aan een organisatie, dus de Taskforce Antilliaanse Nederlanders, om de hele Antilliaanse problematiek in beeld te brengen. Dat is dus gedaan. Het rapport is gepresenteerd. Toen was mevrouw Verdonk dus al weg. Toen was mevrouw Ella Vogelaar de minister van WWI. En dan moet er beslist worden van wat gaat er gebeuren, welke gelden zullen er beschikbaar komen voor de Antilliaanse gemeenschap in Nederland. Tot en met 2008 was er sprake van bestuurlijke arrangementen, dat is dus afgelopen. 2009 is een overgangsjaar en 2010 zal men beginnen over een periode van 9 jaar met een bedrag van in eerste instantie was dat 4,5 miljoen euro per jaar. Het rapport van de Taskforce praat over bedragen van 9 miljoen euro per jaar en dat over een periode van 8 jaar. Nou blijkt door minister Van der Laan zelf verwoord dat er flink bezuinigd gaat moeten worden. Nou rijst bij ons meteen de vraag, wat is er gebeurd in die afgelopen tijd? Betekent dat plotseling, vroeger stond dus het Antilliaanse probleem was prioriteit nummer 1, was heel hoog. En plotseling gaat er flink bezuinigd moeten worden in het budget of de voorstellen van de taskforce. Dan gaat bij ons meteen de vraag op, is er voor niets gestigmatiseerd? Is het probleem niet zo groot als men beweerd had? Heeft de Nederlandse pers en de Nederlandse politici, hebben zij overdreven? Nu wordt het argument van de economische problemen die er zijn, de economische recessie, de globale problemen, die worden dus aangepakt om te verdedigen dat er niet voldoende geld beschikbaar zou zijn voor de Antilliaanse gemeenschap. Nou snappen wij dan ook dat er bezuinigd zal moeten worden, maar dat er zelf gezegd wordt dat het initiële bedrag van 4,5 miljoen euro per jaar misschien niet eens gehaald gaat worden. Wij hebben ook vernomen van verschillende gemeentes, die dus een van de G25, zoals dat nu, het zijn er dus 25 gemeentes, dat ook zij geen voorstander zijn van een afslanking of, zoals minister zei, het mes erin moet voor wat betreft de gelden die beschikbaar zouden zijn voor de Antilliaanse gemeenschap. Er zijn duidelijke woorden gesproken. Ze hebben ook gezegd, elke euro die minder uit Den Haag komt, betekent een euro minder voor de Antilliaanse gemeenschap. Wij hebben daarom ook onze beraden gemobiliseerd. Zij op hun beurt zijn dus weer gegaan naar hun gemeentes, hun beleidsmedewerkers, om te kijken welk standpunt ingenomen zal moeten worden. Nou is er een kleine commissie samengesteld. De kleine commissie bestaat uit 4 gemeentes. Dat zijn dus de gemeentes Rotterdam, Dordrecht, Nijmegen en Breda, onder voorzitterschap van Rotterdam, om met een voorstel te komen naar de minister toe om weer te gaan zeggen wat de prioriteiten zijn. De prioriteiten zijn al lang bekend. Ja? En dus wij vragen ons weer af van wat is er nou aan de hand? Is er overdreven? Was er een onnodige stigmatisering? Waren de problemen niet zo erg als dat men beweerd had? Dat zijn allemaal vragen die bij ons leven. Wij zullen samen met onze zusterorganisaties, dus in dit geval de OCAN, ook een stelling innemen. Wij zullen met de verschillende beraden overleggen hoe wij minister Van der Laan gaan benaderen of wat wij eigenlijk op tafel zullen brengen om het standpunt van de taskforce te verdedigen. Want zoals ik eerder zei, de gemeentes die staan achter het rapport van de taskforce.
En ook het antwoord willen we hebben van de minister. Is er dus onnodig gestigmatiseerd en valt de Antilliaanse problematiek best mee? U zult nog meer van ons horen hierover. Dit is het laatste woord, zoals ik zeg, is nog niet over gesproken. We komen hier binnenkort op terug.